Met de spreekwoordelijke doek in het zwembad had burgemeester Oosterman van Instellingwerf het vernijde zwembad van Houwerwiek officieel openen. Het zwembadbestuur is tegen wies met het vernijde bad. Het is een boel opkomst. Veel mensen die komen kijken vandaag. En het bad is al over de 20 graden, dus daar waar we het voor gedaan hebben, dat lukt ook nog een keer. Het zwembad Houwerwelle had 4 warmtepompen, 44 zinnencollectoren en goed 140 zinnenpanelen. Deze panelen warmen je het wetter op en deze het wetter dat uit de douches komt. Houwerwelle is daarmee een van de eerste boetenbaden die het heel energiezuinig is. In 1972 ging het zwembad de Houwerwelle voor het eerst open. Djoeke Hummel en Jacob van Burgstede wien er doe ik bij. Wat vindt u er nu van, zo, de vernieuwing en dat het helemaal duurzaam is? Een geweldige prestatie dat ze dat op deze wijze hebben kunnen doen. Heel fijn dat we op deze momenten, na al die tijd, het nog mee mogen maken dat we erbij mogen zijn. Dat is al heel belangrijk, want we zijn de enige 2 bestuursleden nog die nog in leven zijn. Als u nu zo om u heen kijkt, denkt u dan niet direct, ik wil er direct wel inspringen? Nou, ik vind het nog een beetje koud hoor. Ik heb nog niet direct de behoefte, nee. Als ik mijn jas aanhouden mag, dan doe ik het. Dat is te koud nou hoor. Na je weken gaat het zwembad open voor bezoekers.